grote stad in Heerlen is mijn leven. Echt. En als hele dingen gebeuren, als we nu met die badtrappen die lopen en dat beeldvolk wat die al niet komt die aanhouden, meneer mag u iets vragen en al wie dat dan nu was. Kijk, dat stuurt me dan wel toch echt tegen de borst. Dat ze niet meer veilig toch Heerlen kunt schoven. Tegen mij, de vuurdeur nog niet afgesloten was. En nu moesten ze barriceren en dan komen ze nog naar binnen. Kijk, dat is het verschil. Kijk, maar toch blijf ik Heerlen beschouwen als niet Heerlen van vroeger. Alleen wanneer ik kom, denk ik, wat is wel jammer dat weg en jammer dat dat weg is. En dan, ja, dat is zo. Geef me trouwens niet meer terug. We houden alles vroeger, alles. Alleen geen geld. En dat is zo niet nodig. Nu wordt iedereen geld. Met ik had geen te horen. Met kansen vroeger niet. Er wordt Heerlen toch echt de opkennen. En de gemeente zelf, die houden 5 peert. En die peertjes stonden in de Russelergat onder het gemeentehuis. Daar wordt een peert staan. En dat is dan weer op Gongstoor, op zwart veldje, dat was niks. Heilig Hartbeeld voor niks, wel niet wegen. Maar die zijn in 18 zijn er zoveel nu gestorven, dat is abnormaal van die Spaanse griep was. 6, 7, 8 maanden nu moet er dienst nog gehouden kosten hebben. Moeten per dag 30, 40 man begraven. Moeten maar begraven, langs niks. Diensten, dat kost in de kerk. Kost wat er 3, 4 of 5 diensten houden, maar geen 20. En de psychos logen in de gang, logen al in de lieken. We zijn onnoemelijk weg het houden, ja, dat we waren afgeschreven, we waren weg. Oorlog 14-18, dat wordt voor iedereen bij ons slechter, veel slechter als die van 40-44. Want in 14-18 kreeg ze niks. Niks. Wenn ze het huis, het terf van de groes gekregen, nou, dan wordt hij met de koffiemuur gemalen. En dan kreeg ze het met de beker kost het bakken, maar dan kreeg ze niks. Alles wordt gesmokkeld de grens hier. Smokkeleren, dat wordt niet meer mooi. Maar wenn zo 4 gewoon de kilo spek 30 cent, mager spek wordt dan 40 cent de kilo. Dan komt die smokkelaar, ik heb 80 cent. Ja, niet slecht Steve Koot en 4 kregen niks. Niks. We hebben geluk gehad, ik ben 4 jaar lang met blauw kenneke. Ben ik naar Musje gegaan, de oude van de mam, die houdt nog kun. Iedere dag, zomer en winter, 4 jaar lang. Vanaf 1914, dus toen word ik 8 jaar. Nou, door het Graasberg, dat wordt nu nog wild, er wordt nog geen Graasbroeker weg. Door. En men wordt door toch al getekend, dat loopt er aan. En zo naar Musje, iedere dag, zomer en winter met blauw kenken. Dan kregen we dan die, en dan hadden we het brood, en dan kregen we van de groes kregen we het terf, want gemalen kreeg ze niks. Die muren die hier zijn, die worden overbezet. Voor hetgeen te malen wat van het regen van de gemeente moest. Je kan die muren zelf, die ganse watermuren van Hey en van der Worm en al die muren en de dammuren in Kruts van der Zalm. Maar die moest alles voor de riek malen. En 4 homes met de koffiemuren malen. Ik ben met 12 jaar uit school gekomen, 12 jaar, dus ben in 18, juist wie de kreeg afgelopen was, ben ik uit school gekomen. In 18. En dan ben ik met de peert begonnen en ik heb met de peert gevaren tot 1938. Heb ik altijd peert gehad. Dus zo begin ik te leren wat peert. Dat ken ik, door en door. Maar nu dat Lucie hier met peert komen, dan denk ik een peert. Die hebben de status, ik ga een peert, maar die kon een piet van de peert. Ik ga voor peert geen dokter nodig. En ik had alle neu geleerd van de zigeuners. Weet je dat zigeuners fijn lui worden? Ik
heb jarenlang met de peert heb ik door maat gevaren, noemden we dat. We hadden geen auto's. En dan komen die bij ons met groenten. Die komen van Van Loo. En dan kost het morgens om 3 uur kost op de staatse binnenkomen. Ieder komt ze niet binnen. En dan waren tonders zo in de maat, dieren en soorten. En dan stond ze om 10:03 stond ze door aan de poort. 2 maal in de week. Ik wou maar linkervoet, wie kan ik het verdienen? Hoe aan kan ik het verdienen? Hoe met kan ik het verdienen? Dat wordt het maar. Hè? Wanneer ik met de peert kom, ik ga de ganse nacht had ik met peert in de stal geslopen, dat ik te laat binnenkwam om naar de mam te gaan. Hè? En morgens om 4 uur was het weer wat route. Kijk ik het te verdienen, hoor. Hij of door. En dan wordt het van het vrijdag op het zaterdag en de zondag kom ik nooit in bed. Nooit. Kon ik het vrijdag overigens die in veel lokalen de doeven varen. Kreeg ik dan 75 cent per lokaal, dat wordt 3 gulden. Dan ging ik met de wagen weer naar de Groes, dan doe ik hem afkeren. Dat doe ik voor de Meikers en voor Valkenberg. Wordt weer van het fijn fruithandelaren. Dat komt dan van Rotterdam, want 4 kanten een banaan hebben we nog nooit gezien. Hebben we nog nooit gezien, een banaan. Dus dat komt dan van door af. Dat fijn fruit en, van Rotterdam. En dan komt dat aan de staat samen met de posttrein. Want de post, hoe nu dan aan de kerk is, die gingen met de stuurkar de post holen. Niks met de auto, met de stuurkar gingen die door. En dan doen die postzakken en dan 4 doen dat fruit. En dan bracht ik dat er in de maat op. Dan doen ze dat er zetten, het fruit, en dan deuk er omheen. Om 1:30, 2 uur wordt het dan met kloor. Dan ging ik weer naar de Groes, daar voor het peert stond. Een peert drinken laten, een kopstuk op leggen, even op. Hè. En dan om 10:03 stond ik weer aan de Staatse. En dan ging ik de groente varen voor Smeets. En dan holde we Smeets aan ook nog het. En dan kreeg ik van Smeets ook 3 gulden per vracht. Dus ik hou het soort des morgens van het Vriendenzorg, ook 3 gulden van de doeven. Ik hou 3 gulden van Meikers, hè. Ja, en ik hou 6 gulden door, dan hou ik 12 gulden. En mensen die ganse tijd binnen aan hun moers kreeg ze 6,50. Ja. Ja. En dan wordt, wanneer ik dan door met 40 word, ging ik weer naar de Groes, naar Olig door. En dan ging ze kijken, wat je van wagons aan de staat zijn. Kom alles met de wagon aan. Ja. En dan moesten die wagons gelost worden. En dan om 1:02, dan waren we weer klaar met alles. En dan begon ik mijn werk. Dat was bij Vroom Dreesman, bij Schonk, bij Steedrukkerij. En ging ik de rommel opruimen. Papier, hout, alles wat er loog op de kar. En dan bracht ik naar het stad, wat zit er weg. Hè. Maar alle hout wat er in was, dat loog niet bij de Groes af. Nee. En ijzer en koper, dat loog daar niet af. Ging ik bij de Judigenkruts, ging ik dat verkopen. De bloemgaard houden we in de krutstoot, houden die in de ijzerhandel, de oude ijzerhandel. Kreeg ze 1 cent voor de kilo. En ik word door Heerlen aan het wandelen en dan zie je die oude gebouwen, dat die alle nu weg zijn. De Camperinesbrouwerij, de Alzhouwerbrouwerij, dat is allemaal de postkantuur is weg, het rechtsgebouw is weg. Alles is goed, alles is goed. Ja. Alle nou afgebroken, dan hadden ze nog het betonnen kist ingezet. Dan ben ik dat aan het bekijken en heel zie wat alle nou afgebroken is, dat vind ik toch wel erg. Dan kom ik door 3 heren tegen en die holen mij aan, die volgende week van Heerlen worden. Ik zei, ja, ik ben van Heerlen. Ik zeg, waar komt die vandaan? Ja, wij komen uit Friesland. Ik zeg, zo, wat komt die hier doen? Ja, zegt, bij ons in Friesland, daar zeggen ze, als je in Heerlen wat afbreekt, dan krijg je een medaille.